beetje zenuwachtig. Het is de eerste keer voor mij. De uitdaging past de chaterie nog wel op de weg. Nog net. Maar ja goed, dat is wel een uitdaging. Namens de chaterie allemaal van harte welkom. Een speciaal woord van welkom wil ik richten aan onze erecommandant, burgemeester Hans Verheijen. Onze erekolonel Pastoor Kanke. Wethouder erelid Leo Geile en tevens voorzitter van het comité van het Mooiensfeest 2026. De burgerkoningin Maud Maassen. Kinderkoning Vince Raven. Al onze ereleden. Bestuur en begunstigers van de Club van 50, voor zover ze al aanwezig zijn. En natuurlijk niet te vergeten ons koningspaar Roger en Kim Smeets. Deze dagen is normaal gesproken altijd het officiële begin van het shuttleseizoen 2024. De grootste dag van het jaar. Wij zal vandaag onze nieuwe koning of koningin werden. Want voor de eerste keer in de historie heeft de chaterie besloten dat vanaf dit jaar de dames die lid zijn ook mogen matchen. Dus we weten wat er gaat gebeuren vandaag. Er zijn rond de 18 personen die gaan doorzitten vandaag. Dus het wordt sowieso een hele spannende wedstrijd. We zien onze dag vanmorgen begonnen met de traditionele shuttersmis. Hoe Pastoor Kanke door een zo'n mes hij opgezet. En voor vlak van tevoren nog even de puntjes op de i hebben gezet. Maar het is allemaal goed gekomen. De jaarlijkse groepsfoto hebben we daarna gemaakt. Nadat we een bezoek hebben gebracht aan het kerkhof. En onze dierbare leden herdacht hebben. Vervolgens zijn we teruggegangen naar de boel waar we sop met een broodje hebben aangeboden gekregen door de kerstverse beheerder Luc Klaassen. En voordat we nu gaan beginnen aan het eten, nog even een officieel gedeelte. We hebben dit jaar 3 ereleden te benoemen. En die gaan we nu als eerste installeren. Nu wil ik beginnen met Ger Raven. Als Ger even naar voren wilt komen. Dan wil ik de burgemeester en de erekolonel vragen om op het gebied te komen. Ger, sinds 11 februari 1961 bent u lid van de chaterie. Zo staat het in de boeken vermeld, als we het gehoord hebben. Dit is een dikke 64 jaar. Best begonnen als tamboer bij het korps vroeger. Best tamboermeter geweest, een aantal jaren. Je bent een rechtervleugelman geweest van het exercitiepeloton. Daar hebben we overigens heel veel gelachen en echt tot grote prijs heeft dat nooit geleden in dat exercitiepeloton, maar het was hartstikke chic om te doen. Vervolgens best in 1989 generaal geworden van onze vereniging. En de laatste jaren wordt dat om gezondheidsredenen generaal boetedienst. We hebben laatst samen met het bestuur en samenspraak met dich besloten dat ze dit kostuum helemaal aan de kant gaan hangen. En dat we de erelid gaan maken van onze vereniging. En dat gaan we bij deze gaan we dat doen. En dan wil ik vragen of Hans Verheijen, onze burgemeester, het spelletje wilt opspelden. Het is wel een uitdaging.
Dan wil ik pastoor Franke vragen om Gert de bijbehorende oorkonde te overhandigen. Op de plaats rust. Goed. Gert, hartstikke bedankt voor al die verdiensten, alles wat ze voor de vereniging hebt gedaan. We hebben ze het verdiend, hebben ze het met verve gedaan. En we nu genieten van het erelidmaatschap. Dankjewel. U kan nog even een enkele vuur staan. Hartelijk applaus. Dan wil ik de volgende naar voren vragen. Huub Kusters. Ook Huub, 30 maart 1992 was ze lid geworden. Heb ze een tijdje met de poketrom gelopen. Samen met mij. Ja. Ik heb een grote maat gehouden in die jaren. Best geweerdrager geworden. In 2019 best bevorderd tot tweede luitenant. Daar hebben ze heel veel samen met Ben de laatste jaren betekend hier op de wei. Het sanitaire op orde gebracht. Behoefde ik maar te vragen. En de stond klaar voor de chatterie. Ook ik heb ze aangegeven, omdat het met de gezondheid, het marcheren is moeilijk geworden. Nou, voor ook in samenspraak hebben we besloten om dich erelid te maken van onze vereniging. En dan wil ik burgemeester Hans Vrijen vragen om dich ook het spelletje op te spangen. En van pastoor Kanke krijgt u ook onze Johan oorkonde. Dankjewel. Dankjewel voor die inzet en geniet van die erelidmaatschap. Dan hebben we dit jaar hebben we een nummer 3 ook nog te bieden. En dat is de voorzitter van de Club van 50, Ben van Moorsel. Ook even naar voren wilt komen. Ook de Club van 50 en daarmee ook Ben van Moorsel is heel belangrijk voor onze vereniging. En daarvoor hebben we ook gedacht om dit voor al die inzet was al deze vanaf 2016 ook te benoemen tot erelid van onze chatterie. En ik weet dat ze voorlopig nog dicht blijft inzetten voor de Club van 50, maar verdachten we altijd het moment er nu waren om dich ook al erelid te maken. Dat verdient zich weer over die inzet die ze samen met de rest van het bestuur van de Club van 50 gedaan hebben voor deze chatterie. En nog deze. Dan wil ik de burgemeester vragen dich ook het speltje. Dan wil ik pastoor Kanke vragen naar de oorkonde te overhandigen. Dank u wel. Niet van het erelidmaatschap. Allemaal bedankt voor de inzet en van Zeeuws-Talig. Dank u wel.